Er zitten een aantal dingen in die wet waar wij gewoon als bonden hartstikke op tegen zijn. Waarom nou jedder op het dag? Jelle Hofstra is een van de mensen die het activeert, want dat er zaken veroordeeld moeten Allah, maar de manier waarop nee. Ga jij mee naar Leeuwarden? Onder het wettelijk minimumloon en mooi amper begeleiding is de verwachting dat een soort mensen thuis komen te zitten. Die kost Esther de Jong, die bij Hofstra op afdeling werkt. Hofstra zit al 29 jaar bij Capares, nu als werkleider bij Foodpack op het Jereveen. Hij had ik in het reguliere werk zitten, maar nadat er sfeer hoe spantrekken wie, voelde hij zijn plak. Zo'n mooie groep mensen om mee te werken. En dat is, ik vind het wel mooi dat je elke dag leiding aan mij. Dus net dat je matten, maar dat je elke dag leiding aan mij, aan zo'n grote groep mee, aan zo'n mooie groep mensen. En dat is mijn drijfveer, dat is het mooiste wat er is. De nieuwe wet werken naar vermogen wil zo volle mogelijk mensen weer naar het reguliere werk gaan. Maar als iemand dat echt kent en iemand wil dat ik en die stiert daar hier voor, ja zeer zeker, dan moet je dat doen. Maar dat is toch iets wat die nieuwe wet eigenlijk wil? Dat meer is wat de mensen wet naar het wil. vrij bedrijf. Ja. Maar ik vraag je met jou of inderdaad het bedrijfsleven daarop zit te wachten. Esther de Jong zou het net kennen, ze had er nogal spannings van. En de laatste hier had ik wel spanningen, gewoon spanningen. Hoe verneemt dat? Nou, sliepeloze nachten, meer haalbouwen, meer op werk. En gewoon, Gewoon omdat je net weet hoe het komt? Nee. En onzekerheid. Oké mensen, we gaan lekker actie voeren. En dus is het in de bus op naar Leeuwarden om actie te vieren. Tjen alle verorings die het op deze groep mensen aankomt. Wat is nou precies de bedoeling? We gaan actie voeren. Wij willen graag de werkplek zo behouden zoals het eigenlijk is. En dat gaan de gemeente weten dat wij bereid zijn tot actie. Het mag gewoon zo bloeien zoals het eigenlijk is. De nieuwe wet werken naar vermogen met aastro de gemeentes uitvierd worden. Vandaar dat wethouder Eckhart van Leeuwen de actievierders opvangt. En die stiepen gaan ze. Een beetje wat je ziet is dat de bezuinigingen van het Rijk, die worden een beetje afgewimpeld op de gemeenten. En gemeenten mogen dan de problemen oplossen die dit kabinet gaat veroorzaken. Wat dat gaat ben ik het met jullie eens. Ik wens jullie ook gigantisch veel succes toe in Den Haag. Op naar 22 maart, Den Haag, grote actie voeren, heel belangrijk. Meijsenholden. Ik denk dat er meer van mijn collega's willen de onzekerheid. Die willen we kwijt.